Tegen alle sombere voorspellingen in bloeit de heide volop deze zomer. Na de gorddroge en hete zomer van 2018 en een ook nogal droog voorjaar was de hoop op een mooie paarse heide bijna vervlogen. In juli en begin augustus kwam er, gelukkig voor de heidestruiken, wel het nodige hemelwater naar beneden. Doordat de heide niet erg diep wortelt, kan de struik het water gemakkelijk opnemen. Het snelle resultaat van deze buien heeft ook de deskundigen aangenaam verrast. Tot ongeveer half september kleurt ook op diverse plekken in onze regio de heide paars. Maar wie goed kijkt, ziet nog wel de schade die de vorige zomer heeft veroorzaakt.